Import babyvoeding via ITFC Murabaha overeenkomst veiliggesteld. De Murabaha leningovereenkomst tussen ITFC, een dochteronderneming van de Islamic Development Bank en Suriname, is voor een bedrag van $25 miljoen momenteel in uitvoering. Via deze Murabaha-overeenkomst zijn importen mogelijk voor basisgoederen, medicijnen, brandstof en inputs voor de agrarische sector. In verband met de COVID-19-pandemie heeft de ITFC de leningsvoorwaarden van deze overeenkomst versoepeld. De ITFC heeft de directe gunning van Nutrisuur voor de import van babyvoeding formeel goedgekeurd. Hierdoor kan Nutrisuur starten met de import van de complete lijn babyvoeding van het merk Nutrilon, inclusief voor baby's met bepaalde allergieën. Nutrisuur heeft in overleg met de verschillende ziekenhuizen en kinderartsen de behoefte aan babyvoeding vastgesteld. De boodschap.today.